technisch directeur van het Belgische team. Frederik, alles draait en loopt heel vlot op wieltjes, denk ik, hè? Ja, voorlopig wel. Dat klopt, alles loopt goed. De resultaten zijn goed, de sfeer is goed. We zijn bijna halfweg. De junioren komen straks aan, dus morgen is nog één dag hier in Brugge en dan verhuizen we naar Leuven voor de wegrit. Maar voorlopig loopt alles goed, ja. Bij de junioren tel je toch ook waarschijnlijk op minstens één medaille? Ja, we hopen daarop, ja. Maar ik heb het al juist tegen collega's van u al gezegd, van worden zij nu 5 en 6, dan persoonlijk ga ik even gelukkig zijn en zij zullen wel ontgoocheld zijn. Maar ik denk dat we bij de jonge renners altijd moeten vooruit durven kijken en dat een beetje in de context plaatsen. Dat waren mooie medailles, maar dat is nu ook niet het begin of het einde van de wereld. Zij moeten verder groeien en stap voor stap proberen bij de elite scoren. Bij de mixed relay zijn er toch ook mogelijkheden morgen dan, denk ik. Wat verwacht jij van dat mixed gedoe? Ja, mixed gedoe. Het is een nieuwe discipline. Ja. Het is wel een interessante evolutie. Het is in veel sporten dat er met mixed relays en teams wordt gewerkt. Het is niet onze beste discipline. We hebben soms al een keer het laten afweten, maar nu hebben we een heel goed team. Wij hopen in de medailles te komen, maar de Nederlanders, Duitsers, Italianen en nog een team, ik weet niet meer, alleen de Denen, ja, die lijken mij minstens een serieuze concurrent te zijn. Ja. Dan kijken we even verder en dan belanden we weer bij deze heren. Daar zijn ook bepaalde mogelijkheden in de wegrit, zeker in Leuven. Ja. Een Halek, Kian, maar ook een Vlad, denk ik dan toch. Dat zijn toch drie kandidaten, als het zeker op een groepsprint aankomt, een Vlad van Mechelen zou toch moeten kunnen presteren, denk ik. Hè? Hij is ook van de streek. Ja, klopt. En dat heeft hij nog eens bewezen op het EK, door die groepsprint te winnen. Als het hetzelfde scenario is, dan weet je dat je op zo iemand kunt rekenen voor de sprint. Maar dat zal een beetje het tactisch plan van de coach zijn die uitwijst welke kaart dat we trekken. Het zal afhangen van het koersverloop ook, maar hij heeft een sterk eindschot in zijn vorm. Hij heeft ons eigenlijk al verrast dit jaar, als eerstejaars. Zeer goed, dus ja, wie weet. Dan belanden we zaterdag bij de dames. Ja, daar zijn ook mogelijkheden. De Belgen mogen zich nooit wegsteken, denk ik. Hè? Of kunnen zich niet wegsteken? Ja, nee, daar zitten maar één kopvrouw en dat is Lotte. De rest zal in principe in dienst rijden. En ik denk dat de koers een beetje zal afgestemd worden op de Nederlanders en de andere sterke landen. Maar de Nederlanders steken er bovenuit en heel veel gaan hangen hoe dat zij gaan de wedstrijd aanpakken. Lotte is een goede dun, heeft een sterk eindschot, dus dat is een groot voordeel. Maar inderdaad, Lotte maakt wel kans op een mooi resultaat. Ja. Ja, dan kijken we naar zondag. Iedereen kijkt naar zondag, dus ja, kan niet mislopen, denk ik. Maar het zou toch wel kunnen, hè? En het weer zou ook een rol kunnen spelen. Gaat het regenen? Gaat het niet regenen? Ja, ik heb dat juist Sabine Hagedoorn horen zeggen of zien zeggen dat altijd dit weer blijft, 20, 22 graden. Wat de koers waarschijnlijk iets geslotener zal maken, maar ik denk ook regen, dat teert ons niet, wij kunnen daartegen. Ik denk dat eerder zuiderse landen daar een beetje het lastiger mee hebben, dus voor ons zou dat op zich wel mogen. Maar ja, er zijn zoveel scenario's mogelijk. We hebben een supersterk team, supersterke leider, dus we gaan uit van onze sterkte en dan zien we wel wat we uitkomen. Alles verwoord? Ja, alles verwoord, ja. Parcours zelf niet zo makkelijk. De laatste jaren een van de zwaarste parcours, denk ik. Misschien toch een beetje onderschat door de tegenstander. Ik weet niet of dat echt onderschat gaat worden, maar het gaat door beginnen wegen. Een keer als ze op die plaatselijke ronde komen, het is heel veel draaien, keren, op, af, smal, breed. Positionering gaat super belangrijk zijn. Dat zal op tv misschien niet zo duidelijk naar voren komen, maar het gevecht om vooraan te zitten gaat super belangrijk zijn. Als je maar 50ste of 100ste hangt, dan hang je eigenlijk altijd aan de rekker. Verdoe je veel extra kracht en dus waarschijnlijk zullen we wel in groep vooraan proberen rijden. Dan zien we het wel, maar het is inderdaad een pittig parcours. Het mag niet onderschat worden. Vele kanshebbers, Wout van Aert, Alaphilippe bijvoorbeeld. Mathieu van der Poel, ja. Die zich een beetje weggestoken heeft, denk ik dan toch. Ja, waar denkt u dat het gevaar vandaan komt? De Denen bijvoorbeeld? Ja. Misschien een grote verrassing. Ja, zeker. En ik denk Nicole Brelli is niet te vergeten, die is super doen. Dus die namen die je opgenoemd hebt, en misschien nog ergens een verrassing inderdaad, maar dat zal, denken wij, tussen die namen. Michael Matthews. Iemand die een rappe man met punch, maar die ook een bersken over kan, die genoeg body heeft, die gaan ver komen, ja. Een laatste keer de vraag aan jou ook, aan iedereen gesteld al. Wie wordt wereldkampioen? Bij de heren, we kunnen niet anders zeggen dan Wout van Aert. En bij de dames? Ik denk een Nederlandse dame, maar ik weet niet wie.
Ik had deze week gezegd Vollering, maar dat is misschien niet de. Maar ja, ik denk een Nederlandse dame en ik hoop een top 10, misschien top 5, misschien een medaille voor Lotte. Als we zo bekijken, de toekomst is toch verzekerd voor België, hè? Ja, maar er is nog ook nog veel werk, hoor. Het is niet dat we niks te doen hebben. Dat ligt aan jou, hè? Dat ligt aan ons allemaal en dat ligt ook aan de basiswerking, aan de clubs, aan de instroom. En zeker bij de meisjes mag die basis wat breder qua aantallen. Maar voorlopig loopt het goed hierop. Komt goed. Ja. Bedankt voor het interview. Dank u.